Ja, dag ploppertjes allemaal. Straks komen mijn vrienden langs. Ja, en dan is het één groot feest. Ah ja, want we vieren namelijk mijn verjaardag. En daarom moet natuurlijk alles piekfijn in orde zijn. Ja, kijk, hè, kijk. Ik heb hier een pot, een mooie pot, om bloemen in te zetten. Als er tenminste in de pot geen verrassing meer zit. Het was Kwebbels verjaardag. Klus, Lui en ik hadden alle drie een cadeautje voor haar. Ik had voor Kwebbel een nieuwe kaboutermuts gemaakt. Een heel mooie rode kaboutermuts met een mooie bloem erop en twee blinkende belletjes. Hier zou Kwebbel vast heel blij mee zijn, dacht ik. Lui had ook een cadeautje voor Kwebbel. Lui had een nieuwe sjaal. Die kon Kwebbel ook goed gebruiken, want het werd al heel erg koud en Kwebbel houdt niet zo van kou. Klus, die vond onze cadeautjes maar niks, want hij had voor Kwebbel een gouden ring. Met zijn beste kleren aan was hij op pad naar de paddenstoel van Kwebbel. Klus zong een vrolijk kabouterliedje en oefende alvast een dansje uit. Klus was zo gek aan het dansen dat hij helemaal niet uitkeek. Hij danste en huppelde en sprong en draaide tot hij struikelde en languit in een grote modderplas viel. Splash! De ring kaatste tegen een boom, rolde over het bospad en verdween dan met een kleine plons plosh, in de kabouterbeek. Klus liep naar de rand van het water. Hij tuurde in de beek. Hij zag een vis en dan nog een vis, maar geen ring. De ring was vast naar beneden gezonken, dacht Klus. Ja, hij zou moeten duiken. En omdat zijn pak toch al vies was, dook Klus met broek en jas aan in het water. Op de bodem van de beek graaide hij rond. Ha, hij voelde iets kouds, iets rond. Dat was het. Dat moest de ring zijn. Klus zwom snel naar de oever. Maar toen hij zag wat hij boven gehaald had, keek hij erg sip. Want in plaats van een gouden ring had hij een ijzeren pot boven gehaald. Ja, Klus wilde de pot teruggooien in de beek. Maar dan bedacht hij zich. Ja, hij was onderweg naar het verjaardagsfeestje van Kwebbel. En hij was de ring verloren. En Klus kon toch niet met lege handen aankomen. Weet je wat, dacht Klus. Ik geef Kwebbel die pot cadeau. Een lelijke pot was beter dan helemaal niets. Tjoep, tjoep. Alsjeblieft, Kwebbel. Deze pot is voor jou, zei Klus op het feestje. Maar Kwebbel keek helemaal niet blij toen ze de oude, vieze pot zag die Klus had opgevist. Kwebbel hield de pot ondersteboven. Een grote straal modderwater spatte over de schone vloer. Kwebbel keek erg sip naar de vieze vloer. Maar dan viel er nog iets op de grond. Kringel de kling. Wat was dat? Een ring. De mutspunten van Klus vlogen in de lucht. Daar lag zijn gouden ring. De ring voor Kwebbel. Klus wist helemaal niet dat hij in de oude pot zat. Voor jou, Kwebbel, zei hij. En reken maar dat Kwebbel heel blij was met het cadeautje. Zie zo, ploppertjes. In mijn pot zit jammer genoeg geen ring. Aha, maar dat geeft niet. Want kijk eens, ik ben heel blij met deze mooie bloemen. Zo, in de pot. Dag, ploppertjes. Tot een volgende keer.